Welkom bij de lezing. Dank jullie wel dat jullie van heinde en ver zijn gekomen. Als ik hoor dat er iemand zelfs op de fiets uit Spanje is gekomen, dan denk ik van nou, ik met mijn auto 4 uurtjes rijden, dat is helemaal niets. Nee, maar ze zijn zelfs vanuit Spanje hier naartoe gekomen. Ik denk niet op de fiets, maar ze zijn van echt ver gekomen. Dus welkom bij de lezing Be of Joy en de URA als financiële ark van Noach. Want daar gaat het over. Ja, hier hoef ik niet zo heel veel meer over te vertellen, want de introductie was natuurlijk enorm. Mijn naam is Ronald Benaar. Ik ben zelfstandig ondernemer mijn hele leven. Maar er is een markering en dat is inderdaad toen ik stierf en een bijna doodervaring kreeg en uit mijn lichaam trad en niet begreep wat er gebeurde. En die markering maakte wel dat ik aan het einde van mijn eerste leven inderdaad eindigde als een bankster. De laatste 5 jaar van mijn carrière in de financiële wereld. Ja, dat was eigenlijk gewoon een topcrimineel die eigenlijk alle vuile klussen deed. Maar dat ging wel onder de vlag van keurige functies en rollen. Zoals valutahandelaar. Dus het verhandelen van Belgische frangen, Duitse marken, dat is allemaal in die tijd. Want mijn eerste leven loopt af eind 1994. Dus dat was nog voor de euro. Britse ponden, ga zo maar door. Het verhandelen van coupures. Heel veel cash, vrachtwagens vol, kofferbakken vol. Dat kon niet op. Maar ook depositohandel, dus het verhandelen van spaarrentes. Dus dat je een betere rente kon krijgen voor een cliënt, waardoor die via jou een contract afsloot. Daar kon je aan verdienen. Maar ook het vermogensbeheer voor het grote geld. En dat ging hoofdzakelijk over belastingontwijking. Dus niet ontduiking, maar belastingontwijking. Het ligt heel dicht bij elkaar, alleen het een is illegaal en het ander is legaal. Dus wij deden het zogezegd legale gedeelte om dus voor de rijken der aarde ten alle tijde ervoor te zorgen dat ze geen belasting betalen. Dat is gewoon voor de mens die hard werkt, die betaalt. Na mijn bijna doodervaring ben ik een sociaal-maatschappelijk leven begonnen. Ik heb daar inderdaad een jaar sowieso al in ziekenhuizen en klinieken gelegen om lichamelijk ook weer een beetje noemenswaardig te kunnen bewegen. Later heb ik nog veel ook op het psychisch vlak moeten doen. In de natuur heb ik veel genezing kunnen ervaren. Maar uiteindelijk kwam het zover dat ik dus ook weer actief werd als ondernemer. Daarin moest ik veel zelfstudie ook weer doen. Dus in mijn achtergrond kwam naarmate het groeide bouwkunde te zitten, economie, psychologie, maar zelfs ook theologie. En dat had alles te maken met mijn bijna doodervaring. Ik begreep er eerst niks van. Jaren over gedaan om dat te aanvaarden. Mijn eerste leven, dat had geen enkele ethiek of moraal. En sinds een aantal jaar, op verzoek van de mensen, heb ik voor het eerst op mijn eigen naam, op YouTube, een kanaal geopend waarop nagenoeg alle video's verschenen zijn van zaken die ik gedeeld heb in interviews, maar ook in lezingen. Inmiddels is YouTube begonnen met te selecteren binnen mijn kanaal wat goed is voor de mens en niet. Dus ja, zo hebben ze laatst deel 1 verwijderd, waar het allemaal mee begon. Wat ik voor het eerst in mijn leven vertelde. Het was ook een vulkaan van dingen die moesten eruit. En ik wilde niet, ik vocht, maar het kwam eruit. Nou ja goed, dat ging natuurlijk over satanisten, dat ging over kindermoordenaars, het ging over alle vreselijke dingen waar ik mee te maken heb gehad. Dus die hadden ze verwijderd, want de reden daarvan was, je mag niemand discrimineren. Ja, er is wat van te zeggen. Maar mocht u meer over mijn leven willen weten, terwijl tijdens deze lezing er heus wel stukjes komen die er nog over gaan, dan verzoek ik u om op YouTube te gaan onder de naam Ronald Benaar. Daar staat alles wat wetenswaardig is als filmpjes om te bekijken.
kwam er net iemand tegen, die had er al van gezien, dus het wordt wel bekeken. Waar het op neerkwam, om het wat oneerbiedig te zeggen, maar het is wel zo. Ik was een loopjongen van het grote geld. Zo ben ik uiteindelijk geëindigd. Ik ambieerde om een volwaardig lid te worden van de Gouden Driehoek. Maar ik werkte ervoor. En de Gouden Driehoek, dat gaat over 8.000 tot 8.500 mensen, mannen, vrouwen, die werkelijk de macht op aarde hebben. Het zijn niet de mensen die je op internet vindt, hoe goed je ook zoekt. Het kan een clochard zijn in de straat. En die heeft zoveel macht. Ze waren ook paranormaal begaafd. Vroeger dichtte ik het ze zelf toe. Ik dacht dat dat hun eigen machten en krachten waren. Pas veel later in mijn tweede leven begreep ik dat er veel meer is buiten het stoffelijke. En dat krachten door mensen heen kunnen werken. Aan twee kanten, aan het goede en het kwade. Maar in ieder geval die Gouden Driehoek, waar ik dan voor werkte, die bedient zich van een piramidaal systeem. En dat zien jullie hier nu. En het doorgeefluik van alle opdrachten, dat is de Bank of International Settlements in Zwitserland. Dus toen wij binnen ons team de vergunningen kregen, de licenties kregen om opdrachten uit te voeren binnen een piramidale systeem, hadden we op basis van onze codering toegang tot al deze kanalen. Dus dat betekende dat wij via de Bank of International Settlements of via het IMF of de Wereldbank, dat is de tweede laag, of de centrale banken, de Bank of England of de Centrale Bank van Europa, die bestond toen nog niet, maar het gaat om wat er nu bestaat, zodat jullie begrijpen waar ik het over heb. Maar ook die gele laag, daar hebben we ook enorm veel mee gewerkt. Vooral ook in wissels. Er was een hele leuke handel ook bijvoorbeeld tussen dit gebied en Zeeuws-Vlaanderen. Omdat heel veel Belgische mensen massaal naar Nederland gingen met Belgische franken. En andersom, de Nederlander kwam naar hier. En velen die konden gewoon bij de winkels wisselen. En dat ging natuurlijk in het voordeel van de winkelier. Maar uiteindelijk kwam het altijd bij de lokale banken terecht. Dus die hele grensstreek, dat was één grote klantenkring. Vanwege de valuta's. En daar zaten we dan tussen. Dan moest je kofferbakken vol heen en weer slepen. Om het weer omgewisseld te krijgen naar waar het land van thuiskomst is. Hè? Dus Nederlandse guldens gingen van hier weer terug naar Nederland. En de frangen kwamen weer terug naar hier. Banken. Heel belangrijk. De belangrijkste schakel in deze piramide. Want die werken in de praktijk. Die staan rechtstreeks in verbinding via de multinationals en de regeringen. Maar ook direct met de samenleving, met de mensen. Daaronder zitten de multinationals. Inmiddels een bekend fenomeen, want er staat toevallig ook Pfizer tussen, terwijl dit plaatje is veel ouder. En die heeft de laatste jaren ook zichzelf behoorlijk laten zien, naast anderen. En onder de multinationals zitten de regeringen. En dat is een hele belangrijke schakel naast de gewone banken als het gaat om het creëren van de illusie dat wij in een vrije wereld leven, in een democratie leven en dat we wat te vertellen hebben. Dat is een hele belangrijke illusie om in stand te houden. De politiek, daar kan je niks van zeggen. Iedereen kan in de politiek beginnen met de beste ambities. Maar op het moment dat je verkozen wordt, dan ga je dus binnen je groep mogelijk aangesteld gaan worden als minister. En de functie van minister, daar gaat het hier om. Dat betekent letterlijk dienaar. En dan zou je zeggen dienaar van het volk. Maar nee, ze worden ingezworen op de hogere macht. In ons geval, in Nederland, is dat onder andere op de koning. En daar switcht eigenlijk de ziel. Die gaat anders kiezen. De ziel gaat kiezen voor het dienen van de hogere macht. En
De minister moet constant iedereen ervan overtuigen dat ze het beste voor hebben met het volk. Dat is een klus, dat wil je niet weten. Dus dat zijn de puppets. En daaronder, daar begint het echte leven. De reële waarde, de natuur, de flora, fauna, wij mensen. Daar komt alle waardecreatie. En wat doen ze nu met het piramidaal systeem? Ze onttrekken non-stop onze waarde. En dat doen ze via de rechterkant, via allerlei mechanismes die ik straks laat zien. Dus aan de rechterkant heb je een constante stroom van gecreëerde waarde, die gaat naar boven, naar de gouden driehoek. En aan de linkerkant, daar hebben ze staan belastingen, politiediensten, legers, opzichters, wij noemen dat stadswachten, maar ook regels en wetten. Alles maar om ons daar te houden. Met andere woorden, de macht op aarde zie je hier in één plaatje geconstrueerd. En hij klopt met de praktijk, vandaar dat ik hem geleend heb van de film Thrive. Ik was echt verbaasd, ik denk, wow, dit is precies hoe het zit. Die ga ik lenen. Zo goed gezet. Met andere woorden, ik wil jullie allemaal uitnodigen tot meer bewustwording. En misschien ga je zeggen, oh, wat saai, dat weet ik toch allemaal. Maar het komt ook op video, dus het gaat veel breder. En wie weet, ondanks je bewustzijn, word je toch nog verrast. Bijna alle gecreëerde ellende op aarde is een verdienmodel. Dat vertelde ik in 2017 in het tweede deel van de interviewcyclus van 5 delen. Deel 1 was met die vulkaan, dat ik ergens tegen vocht om alle ellende te vertellen. Deel 2 deed ik alles uit de doeken over de constructies, financieel. Dus bijna alle ellende op aarde is een verdienmodel. Ik vertelde in dat deel 2 in 2017, gaf ik een voorbeeld. Dat gaat tot aan vaccinaties aan toe. We krijgen in één keer een pandemie. En in dit geval heel Nederland, maar ook heel België. De hele wereld eigenlijk. Rent naar de dokter voor zijn spuitjes. 2017. Een voorbeeld. Ik wist niet dat ze in 2019, begin 2020 al losgingen. Ik wist wel dat ze losgingen, maar nog niet wanneer. Het is een voorbeeld. Nu weten we het. Het is praktijk geworden. Maar laten we ook heel even proeven aan de verdienmodellen. Want ja, ik kan wel wat roepen, maar kom dan met concrete dingen. Door de oorlog die gecreëerd werd tussen de Oekraïne en Rusland, kon heel veel kunstmest uit Rusland zijn weg niet meer vinden naar de westerse wereld. Dat was dus een voordeel voor andere fabrieken in West-Europa. En zo, en dat is niet eens hier ver vandaan, is er de fabriek, een kunstmestfabriek in Sluiskil. En die maakte bekend dat ze 7 keer meer winst hadden gemaakt. Zie je wat er gebeurt? Er wordt veel geld verdiend. Maar ook de voedingsmiddelenindustrie, die onttrekt enorm veel geld. Vooral het laatste jaar. En zo zie je in alle publicaties op de beurs, en dit is maar een voorbeeldje daarvan, dat een Nederlands internationaal bedrijf, een multinational, de tweede in die laag, van onderaf gezien, dat die in 2022 21% meer winst heeft gemaakt op basis van de voedselproductie, de verkoop van voedsel. We hebben het toch gemerkt in de supermarkten en in de portemonnee. Allemaal winst, jongens. Maar ook het bloedgeld van het slachtofferen van mensen. Aan beide kanten, hè? Zowel aan de Russische als aan de Oekraïnse kant en iedereen die er nog meer mee doet. Het werkelijk offeren van mensen. Mag je raden aan wie? En de tussenhandelaren, die verdienen goud geld.
aan de wapenleveranties aan de Oekraïne. Dat is een publicatie van dit jaar. Maar ook het duurst betaalde theater van Nederland weet het. Dat is Politiek Den Haag. We hebben een eerste slaapkamer en een tweede slaapkamer. En daar zitten al onze volksvertegenwoordigers die hebben dromen. En één daarvan, en het is niet een voorkeur van mij, want ik doe helemaal niet mee met dat theater. Maar dat is bijvoorbeeld een politieke partij in Nederland, de Partij van de Arbeid. PvdA. En die publiceren dus, nadat de coronapandemie voorbij was, stop de woekerwinsten van farmaceutische industrie. Ze hebben het dus eerst bevorderd en dan gaan ze zo gezegd hun handjes wassen en zeggen, oh, we moeten stoppen. Dus ze zeggen ook dat ze in de Tweede Kamer, in dit geval, een hoorzitting willen doen. Met andere woorden, onze politiek in Den Haag weet exact hoe het zit, anders ga je dit niet roepen. Mega winsten voor de farmaceuten. En een kostenvoorbeeld van dit duurst betaalde theater wat wij in Nederland hebben, dat is van deze meneer, een goed acteur. Die heeft zo'n puinhoop gemaakt dat hij niet eens kon uitleggen waar die 5,1 miljard aan ons belastinggeld, aan corona-uitgaven, naartoe is gegaan. Geen idee. Het was nog veel meer. Maar dit kwam via de rekenkamer er al uit. Maar denk je dat er een Nederlander reclameert? Wel nee. Meh. Dat is het enige wat je hoort. En we betalen ons blauw. Onbegrijpelijk. Maar ook VRT publiceerde iets heel, jullie zeggen strafs. De onbewuste mens in de rol van melkkoe. Dus het is niet alleen schaap, het is ook melkkoe. De hele dierentuin komt aan bod straks. 200 miljard dollar hebben de oliebedrijven aan winst gemaakt. En dan staat er ook, die winst hebben ze te danken aan de oorlog in Oekraïne en de energiecrisis die dit veroorzaakte. Dus de crisis, gecreëerde crisis, veroorzaakte 200 miljard dollar winst. Daar kunnen we met z'n allen een aardig reisje van maken. We hoeven ook nooit meer te werken met z'n allen. Die voorbeeldjes die ik nu gaf, dat zijn maar een paar kleine segmentjes binnen die hele grote wereld van multinationals en banken. Het is maar een druppel op de gloeiende plaat die ik liet zien. Maar het zorgde ervoor dat er 327 miljard aan pure winst in 2022 voor die bedrijfjes naar binnen werd geharkt. En als je dan weet dat er 135 miljard nodig is om de armoede wereldwijd voorgoed, definitief, punt, te laten verdwijnen, dan denk ik, waar zijn we mee bezig? We zitten niet aan de knoppen, anders zou het anders gaan. Zie je het verschil? 327 miljard winst in een jaartje hop en maar 135 miljard nodig om de armoede volledig uit de wereld te bannen. Dat we later kunnen zeggen, armoede, wat was dat ook alweer? Wat was dat ook alweer, honger? Wat was dat ook alweer, 15.000 kinderen per dag die sterven aan honger? Wat was dat ook alweer, dat kan toch niet? De banken, ik heb het in het begin al gezegd, die onttrekken de waardecreatie van ons mensen. Dat komt nog aan bod. Wij creëren de waarde. En ook deze paar bankjes in Nederland schepten zo even 10 miljard extra naar binnen in een jaar. Dus laten we het heel even hebben over het mechanisme, dat was die gele balk, die zo belangrijk is in de praktijk. Laten we kort daar doorheen gaan om een klein beetje te begrijpen, voor zover jullie dat nog niet weten, hoe het in elkaar zit. Het bankmechanisme geldcreatie is heel belangrijk. Geld creëert men namelijk uit het niets, op basis van schuld. En 3% van het geld is nog contant, dus fysiek geld. En 97% is al digitaal. En wat gebeurt er nu?
Je gaat naar de bank voor een lening, voor een huis, voor een auto, voor iets, een persoonlijk krediet of een hypotheek of wat dan ook. En je hebt die aanvraag gedaan bij de bank. En je hebt bewezen dat water kan branden. Die overtuiging heb je ze gegeven dat ze zeker weten dat je binnen 10 jaar, 20 jaar of 30 jaar al het geld terugbetaalt. Dus alles is voorbereid, het contract is daar. En op het moment dat jij je handtekening zet op dit contract bij de bank en belooft dus al het geld terug te geven aan de bank, op dat moment creëert de bank op basis van de computer in de balans het krediet. En dus het geld wat je leent wordt op je rekening gestort en aan de andere kant van de balans blijft de schuld staan. En jij gaat dan in 20 of 30 of 40 jaar, het maakt me niet uit, ploeteren, arbeid en uren investeren. Dat geeft uiteindelijk het ruilmiddel geld. En dat breng jij, de echte waarde, breng jij terug naar de bank. Mooi hè, als je bankier bent. Je hoeft niks te doen. Af en toe een contractje uitschrijven. Geld uit niks creëren en een ander werk ervoor. Want zonder schulden bestaat er op aarde nagenoeg geen geld. Alles is gebaseerd op schuldcontracten. Dus banken onder elkaar, met regeringen, met multinationals. Iedereen heeft contracten, schuldcontracten. En zo wordt geld gecreëerd. Dat is de laatste jaren ook enorm gebeurd met corona. Coronafonds, overal vandaan werden fondsen gecreëerd. Staatsschulden werden omhoog gedreven. We kregen zelfs af en toe wat vergoedingjes om thuis in onze privégevangenis te zitten. De lockdown. Maar dit is hoe geld gecreëerd wordt, uit het niets. En ik zei het al, tijdens de corona, maar ook vele momenten daarvoor, het is al heel lang aan de gang, creëren ze enorm veel geld uit het niets. Dat betekent schuld op schuld op schuld op schuld. Vandaar dat overheden ook nooit de schuld meer kunnen aflossen. Amerika heeft al 4 keer schuld als dat het verdient via zijn binnenlands bruto product. Het kan nooit meer afgelost worden. Wat geeft dat voor gevolg? Inflatie. En inflatie is geldontwaarding, want het is vaak zo verkeerd begrepen. En je ziet het in dit plaatje al. De mens wordt leeggeplukt. Hè? Maar onthoud dit. Inflatie is ontwaarding van het geld. En ik heb daar een voorbeeld van meegenomen. Toen ik 6 jaar was ik in Spanje en toen leerde ik Belgische kinderen kennen. En die hadden Suske en Wiskes. Ik had ze nog nooit gezien, nog nooit gelezen en sindsdien lees ik ze altijd. Ik ben een verwoed verzamelaar geworden, ik heb ze allemaal. En dan ben ik gaan zoeken of ik er nog eentje vond. Nummer 100. Er stond nog een stickertje op met frangen. En het was 38 frank. Die heb ik gescand en hier op het plaatje gezet. Dit is een Suske en Wiske uit 1978. Het was 38 frank. Ik heb het omgerekend naar de koersen van toen, van dat jaar. Toen was de koers van 100 frank was 6 gulden, 86. Dus ik heb dat vermenigvuldigd. Toen kwam ik uit op 2 gulden 61. Nou, dat klopt wel. In die tijd was het rond de 2,60 dat je betaalde in Nederland voor zo'n Suske en Wiske. Nog verder doorgerekend kwam ik uit op 1,19 euro. Dus dat oude boek van 45 jaar terug was toen 1,19. Nu heb ik een nieuwe mee, redelijk nieuw. En die is 7,99 euro. Dat is nogal een verschil, want het materiaal is hetzelfde, de productie is hetzelfde, de inkt is hetzelfde, alles is hetzelfde om dit te maken. Dus in de arbeid en de uren en de grondstoffen is niks veranderd. Maar wel in de ontwaarding van ons geld.
Dus we zeggen altijd, alles wordt zo duur. Ja, dat komt omdat je geld steeds minder waard wordt. Je salaris wordt minder waard. En ik heb door zitten rekenen via internet. Daar hebben ze rekenmodellen. Ik denk, ik ga het mezelf niet moeilijk maken. Alleen die konden niet rekenen in 1,19. Dus ik heb toen gezegd, oké, dan doe ik 799. €7,99. En dat was gelijk aan €1,19 in 1978. Alles doorberekend, bleek dat de ontwaarding 4,3% is per jaar. De ontwaarding van je geld. Dus €100, daar wordt elk jaar €4,30 van afgesnoept. En in 45 jaar was de inflatie 565%. Je kan dit ook zien als negatieve rente. Het wordt onttrokken. En dit is dus onttrokken. En dit is maar gewoon een voorbeeld van een product. En zo gaat het over de hele linie. Gewoon om je in de praktijk te laten voelen en ervaren, wat is inflatie? In België is er meer dan 330 miljard aan spaargeld. Als je daar, zoals pas geleden, 10% op loslaat, dan wordt er dus door de bankiers vanuit hun geldcreatie 33 miljard per jaar gestolen van jullie. Het wordt allemaal zo duur. We hebben geen flauw benul wat er aan de hand is. Maar dit is wat er aan de hand is. Ze scheppen het geld weg. Mocht je daar meer van willen weten, Suske en Wiske heeft ook de poenschepper. Dat is een van de eerste. De poenschepper. Ja, het is een van de eerste. Oh, het is de eerste van de nieuwe serie. Nummer 67, de poenschepper. Daar krijg je er een idee van. Rente zijn gebruikskosten voor een ruilmiddel. Want geld is een ruilmiddel. En de rente zijn de gebruikskosten die je betaalt. Maar wat is het probleem? Toen dit contract werd afgesloten, voor zegt hij €100.000 of voor €1 miljoen. De rente die je moet betalen is nooit meegecreëerd. Die is er niet. Dus die rente moet komen uit het gecreëerde geld, bijvoorbeeld binnen deze zaal. Dus stel dat wij met z'n allen €100.000 hebben ter beschikking binnen de samenleving, omdat we die geleend hebben om met elkaar als ruilmiddel te kunnen handelen, diensten, producten aan elkaar te leveren. Dan moet dus 5% per jaar terug naar de bank. Met andere woorden, en in het echt is het nog erger hoor. Maar ik wilde het simpel houden, dus de cijfers wijken af. Normaal gaat het harder. Maar zeg, in 10 jaar tijd is €50.000 terug bij de bank. Nogmaals, in het echt gaat het harder. We houden het positief. Dat betekent in 20 jaar tijd dat €100.000 terug naar de bank is. Waar is ons geld dan? Daarom schuld op schuld, rente op rente, schuld op schuld. Want dat moet gevuld worden, dat gat. We moeten verder. Want als je de beurscrash van 1929 hebt, wat was er tekort? Geld. Zo is het systeem. Dus na 30 jaar €150.000 betalen op een lening van 100.000 is natuurlijk krankzinnig. Maar we hebben het niet in de gaten. Nogmaals, rente is nooit meegecreëerd. Tot aan de middeleeuwen was het trouwens ook verboden binnen het Rooms-Katholieke geloof. Hè? Je kreeg de doodstraf als je aan renteheffing deed. In het islamitisch is het nog veel langer zeer onjuist geweest. Maar ook die zijn nu om. Dus rente is echt een woeker die ook vanuit het goddelijke, via de Bijbel, op meerdere plekken in het Oude Testament, Torah, maar ook in het Nieuwe Testament, heel duidelijk naar voren is gekomen. De timmerman, bekend in het Westen onder de naam van Jezus, schopte de geldwisselaars de tempel uit. Het is het grootste venijn wat in deze samenleving zit. En ik laat je weer zien dat geeft dus een distributieprobleem. Hè? Want weer die laatste pilaar, dat zijn die 10% die de rente vangen,
Denk aan die piramide, alles gaat naar boven en 10% zit alleen maar te zuigen. En er is nog iets veel ergers. In die hele productie van producten, dus zeg bijvoorbeeld een glasplaat. Wij zijn de arbeid en de uren, wij gaan zand scheppen. We hebben de schep gemaakt, we gaan zand scheppen, de kruiwagen hebben we gemaakt, in de kruiwagen, we gaan het vervoeren, we gaan het smelten, we gaan er glas van blazen. Het wordt een ruit. Gaat naar de winkel, in de verkoop. In dat hele proces is alles rentebelast. Met andere woorden, ze hebben uitgerekend, heb ik niet hoeven doen, dat in die hele productieketen zit 45% rente verborgen, die wij betalen. Zo verwerkt het door. Het zit overal in verweven. Ter afsluiting een overzicht van de bankkosten. Dus het houdt niet op van, ik heb een goedkope bank, ik kan voor 30 euro met mijn bankpasje internetten en verder rest heb ik geen kosten. Ja, nee, die hebben we wel. We betalen ons blauw. Geldschepping zonder dekking geeft geldontwaarding. En inflatie is regelrechte diefstal. In Saudi-Arabië hakten ze de handjes af. Maar ja, dan zou je hier niemand een hand meer kunnen geven van de bankiers. Dat lijkt me lastig. Renteheffingen geeft een oneindig tekort, slavernij en mondiale ellende. In de consumptieprijzen zit 45% aan rentekosten verwerkt. En de bankiers, dus heb ik het niet de mensen aan de loketten, hè? Ik heb het niet over de laagwerkende, ik heb het over de top van de bankiers die precies weten waar het over gaat. Die gokken in de global casino via de beurzen wereldwijd. En als ze verliezen kunnen wij betalen, toch? Dus de spaargelden, de belastinggelden en de pensioengelden, dat is allemaal van ons. En dat vloeit allemaal weg naar hun, naar de top. Mocht je hier in de diepte veel meer van weten, op het YouTube-kanaal van Bee of Joy staat een volledige lezing van 2016 over deze materie. Als je echt tot in het gaatje wil kijken. Maar dan laten we het hierbij. Laten we op weg gaan naar nog een veel vrolijkere noot. En dat is een totale controle om ons te ontzorgen. Dat we niet meer hoeven na te denken. In 2018 gaf ik aan Olle Dammegaard een interview in het Engels. En toen hadden we het over van alles en nog wat. Ook over de dingen die ik vroeger niet eens geloofde, die ik allemaal te horen kreeg van mijn bazen. Over die lange agenda. Dan moest je eigenlijk 30 jaar vooruit gaan kijken. Ik denk, jullie zijn helemaal koekoek. Dat kon ik me niks bij voorstellen. Maar uiteindelijk, in 2018, ik was al zo besmeurd sinds ik naar buiten was gekomen met mijn verhaal. Ik denk, ik ben toch al verklaard tot alles. Dan maakt het ook niet meer uit. Dan kan ik de rest van de waarheid ook wel vertellen. En toen heb ik verteld dat als het een beetje meezit, het doek valt in 2028. En dat zei ik in 2018. En in de 10 jaar die toen speelden, want het is nu al korter, toen zei ik dat ze de druk op de mensen zullen verhogen. Met angst en terreur, zodat de mensen uiteindelijk een keuze gaan maken. Want de vrije wil is heilig. Het is soms moeilijk te bevatten in sommige situaties, maar uiteindelijk ben jij de laatste die kiest of iets wel of niet doorgaat, zelfs onder hoge druk. En daar kunnen ze niet omheen. Dus jij bent uiteindelijk de eindverantwoordelijke in je keuzes. De angst en de terreur. 2018. En daar kwam die. Ik heb dus op meerdere manieren vooruit al verteld wat ging komen. Want toen kwam de coronapandemie. Van maart 2020 tot februari 2022. Want toen was het weer carnaval en dan kan je natuurlijk de mensen niet weer alles ontzeggen. Dat waren de lockdowns. In en uit. We hebben het allemaal meegemaakt. De enorme druk van alle kanten. Ook van familie, vrienden enzovoorts. Want als je in angst zit, kan je niet meer de werkelijkheid zien. Kan je niet meer rationeel denken op een manier als je er een afstand van neemt. Het was een oefening. En we zijn geslaagd. Het is keurig gegaan. Dus we zijn nu klaar voor de lockdowns met CO2.
En om die keuze dus te forceren, is niet alleen de terreur van de corona geweest, niet alleen de terreur van de dreiging van de Derde Wereldoorlog, ook de centrale banken zijn nu begonnen met het slopen van de regionale banken en de economie. Allemaal gecreëerd. Ze werken ergens naartoe. En in het nieuws hebben jullie al lang gezien dat er al een aantal banken zijn gesneuveld. Natuurlijk, de grote jongens kopen ze over. Hè? En de regering springt bij. Maar het is wel aan de gang. Vorige week weer een. Het gaat nog lang door hoor. Het begint in Amerika en het is in Amerika, want Amerika wordt gesloopt. Maar hoe flikken ze dat nu? Weer via angst en hebzucht. En dat is vampirisme. Want alle lui die dus nu met banken te maken hadden, en we hebben allemaal met banken te maken, maar ik heb het ook over instituten. Er worden beleggingen gedaan in banken, bijvoorbeeld de obligaties. Dat zijn leningen met rente. Of in de aandelen, dan ben je mede-eigenaar. Maar de bank heeft ook derivaten. Dat zijn waardepapieren, ooit waardepapieren die verpakt worden 10 keer en dan zijn het nog steeds waardepapieren en zo wordt dat verhandeld over de wereld. Maar als een bank ploft, dan ploft alles mee. Het is weg. Zo zijn in Nederlandse pensioengelden zijn nu al heel wat geld kwijtgeraakt aan de banken die zijn ontploft in Amerika. Hè? Maar de uitkoop gaat weer via de belastinggelden, maar ook met bail-in van de spaarders boven de €100.000, want dat is niet gegarandeerd. Voorlopig in Amerika nog $250.000. Maar alles erboven, weg. Oh, goed zo, want het zijn toch alleen maar de rijken, wij hebben dat niet. Ja, kan. Maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat ze dus weer bezig zijn heel veel geld weg te nemen en naar boven te sluizen. En weet je wat de grap is? De grote banken zijn de eigenaar van de centrale banken. Dus ze blazen nog heel veel concurrenten ook weg, zodat er maar 1 of 2 banken nog in het land overblijven. Dat is de bedoeling. Ze zijn toch eigenaar van de centrale bank. Nou, nu hebben we nog heel wat laten passeren over het graaien binnen het systeem, dat je begrijpt hoe dat komt. Want weet u het nog? Alle waarde wordt onttrokken. En het gaat via de rechterkant zo naar boven. De vraag is, zakt België hier ook af tot een ontwikkelingsland? Want in Nederland is 60% van de huishoudens, die komen niet of nauwelijks nog rond. Hè? Dus dat betekent ook 60% van onze kinderen. Hè? We beginnen echt een derde wereldland te worden. De voedselbanken hebben, ja, alles heeft zijn voordeel natuurlijk. De voedselbanken floreren nu als ooit tevoren. Hè? Alles om de mensen te helpen groeit explosief. Maar het is natuurlijk wel triest. Ik hoop dat het in België beter is, maar het zit er wel aan te komen. Want uiteindelijk is het de bedoeling dat er een economische ineenstorting komt. En er is een meneer, dus een biljartballetje met een brilletje, en die heeft het altijd over de Great Reset. Hij kan het maar, the Great Reset is coming. You will own nothing but will be happy. Toch? Dat is wat eraan komt. Dat is wat ze aan het doen zijn. Dus alles moet kapot. En alles moet onttrokken worden. Want hoe denk je dat je een mens op de knieën krijgt als hij nog volume in de portemonnee heeft? Die zegt, ga toch weg. Kan zelf voorzien. Nee, dat moet niet. De massa moet op de knieën. Alles gaat kapot. En dan is het tijd voor de digitale wereldmunt. Om de oplossing te bieden uit deze hel. En ja, Christine Lagarde had de eer om in Amerika vorige maand op een innovatiebeurs van financiën de wereldmunt te introduceren in al zijn variabelen. De UMU, de Universal Monetary Unit, ook bekend als Unicoin. Het is de introductie van de crypto 2.0. Ik ben vaak slecht behandeld
als men vroeg hoe ik dacht over cryptomunten, de cryptomarkt. Want het was decentraal, het was van ons, niet te controleren. Ik zei, hebben jullie wel eens gelezen, de whitepapers van 1997 van de NSA? Daar staat het allemaal al lang in beschreven. Want we werkten er vroeger al mee met dit soort gecodeerde gegevens. Maar het werd losgelaten op de mens en die heeft het gretig omarmd. En nu wordt het overgenomen. Dus de mens is gewend aan het fenomeen en nu wordt het overgenomen. En de vrije markt, de zogenaamd vrije markt, want dat is het ook niet, die wordt gereguleerd. Sterft. Dus daar zitten we dan met de central bank digital currency. In alle smaakjes. Want kijk eens, de ECB introduceert de eura. Ik viel van mijn stoel toen ik dat zag. Ik denk, hebben jullie nou echt helemaal geen enkele fantasie of innovatie of voorstellingsvermogen? Want wij hebben de eura. Ik kon het niet geloven. Zijn we dan zo bedreigend dat ze eigenlijk een electronic eura hebben gecreëerd? Want hij wordt uitgegeven, hè? Maar ook Amerika krijgt een eigen digitale dollar. Zuid-Afrika en alle andere landen, de India, noem ze allemaal maar op. Het komt er nu echt aan. Het is niet meer misschien. En wat er ook aankomt, is de digitale identiteit. Stond ook al lang vast. Er zijn papers van jaren geleden die dit al aankondigden van hunzelf. Voor burgers en bedrijven om toegang te krijgen tot het leven. Of het nou is de ziekenzorg, want ik heb hier staan gezondheidszorg, dat is als wij het gaan doen. Maar voorlopig is het toegang tot de ziekenzorg. Alleen met je identiteitsnummer, je digitale identiteitsnummer. Het wordt 1 unieke code. Maar ook tot je financiële diensten. Voor de reizen en de mobiliteit. Voor je handel op internet. De sociale platformen. De overheid waar je iets aangeeft of gaat stemmen. En alles op het gebied van telecommunicatie. Alles komt onder dat ene nummer te vallen. De satanisten die volgen de Bijbel. En voeren openbaringen letterlijk uit. En vroeger toen ik voor ze werkte, ik was atheïst, ik geloofde nergens in, dus ik vond het allemaal zo belachelijk. Maar nu denk ik daar anders over, want ik heb gezien in de laatste 30, 35 jaar wat er allemaal is uitgekomen van wat ik toen allemaal te horen kreeg. Dit is een samentrekking, het is niet de volledige tekst. In Openbaringen 13, vers 16 tot en met 18 er staat: het maakt dat allen, de kleine en de grote, de rijken en de armen, de vrije en de slaven, een merkteken gegeven wordt, opdat niemand kan kopen of verkopen dan wie het merkteken, de naam van het beest of het getal van zijn naam heeft. Zijn getal is 666. Satanisten hebben ook humor. Want ga eens kijken in de patenten wereldwijd. Je komt zoveel te weten. Het is niet te geloven. Het is letterlijk niet te geloven. Dit is een patent uit 2020 en het draagt het nummer 060606. Als je denkt, dat is een besmet nummer, dan wacht je toch een dag. Dan is het 060607 of 010. Nee, per se dit nummer. En dan voor een mechanisme wat gepatenteerd is, wat hier staat. Ik heb het dan ingekleurd, want het origineel is zwart-wit. Om je te laten zien in 1 klap wat ze nu aan het uitrollen zijn. Al een langere tijd. Het is in tientallen jaren opgebouwd. En dan zie je, hier links, iets uit de tijd die nu even achter ons ligt. Dat is de tijd van de vaccinaties. Ik kan het zelf niet zeggen als zijnde dat ik het 100% weet, maar er zijn veel gespecialiseerden die onderdrukt werden. Die zeiden van, er zitten nanoparticles in. Zendertjes, sensoren, die in het lichaam worden geplant voor een groter mechanisme. En als dat zo is, dan is het dus in dit patent in ieder geval duidelijk
dat die nanoparticles kunnen gaan communiceren via een, hoe heet dat ding nou? Een QR-code. Met de smartphone. Want die hebben we toch ook al. Het is een heel veilig gevoel als dit waar is. Want als je dan in je bed ligt, dan wordt je hartritme gemonitord, je bloeddruk wordt gemonitord. Dus als er iets is, kunnen ze je opbellen van joh, het gaat niet goed met je, kom naar het ziekenhuis. Dus dat is ook fijn, een geruststellend gevoel. Maar die smartphone is gekoppeld aan je digital identity en dus de cloud. Dat is weer verbonden met artificial intelligence, om dus via de algoritmes inderdaad jou te bewaken, te monitoren, vanwege bijvoorbeeld je gezondheid. Maar via die digital identity, dat zit meer aan de rechterkant, zit dus ook dat cryptosysteem. En dat werkt allemaal via de QR-codes en de smartphone. Dat is een combinatie die maakt dat je handelt in het systeem van het beest. Toevallig heet de mastercomputer van de EU de Beast. En hij staat in Brussel. Ze hebben heel veel humor. Ze zetten het letterlijk voor je neus. Maar dit is dus gepatenteerd, kan je zo opzoeken. Dit is wat ze nu aan het uitrollen zijn als digitale gevangenis. Dus nog even in het kort, in één mooi plaatje. De smartphone, net als de cryptomunten, volledig omarmd en geadopteerd door de mens. Allemaal op basis van ook gemak, of vrijheid, of angst, of wat dan ook. Er is een reden geweest waarom mensen massaal ook de smartphone hebben gepakt. Die in combinatie met die QR-code en de digital identity en de digitale munt, de CBDC, maakt de gevangenis en de totale controle compleet. Wegvrijheid, alles weg. En dan gaat het spel beginnen. En dan gaan er echt vreselijke dingen ook gebeuren, want dan moet ik hier niet meer staan. Dan mag ik dan misschien, als ik geluk heb, in een kampje nog een keer uitleggen. Of ik ben er helemaal niet meer. Nou, dat vind ik niet erg. Omdat ik weet dat je niet doodgaat. Maar hier staat hij, hè? De digital identity. De all-in-one. En je ziet het wordt aangestuurd door de banken. En je ziet op de smartphone, zie je ook, in dat ene bolletje, er zit wat laag, de vingerafdruk. Of de iris-scan. Het digitale pasje wat tegenwoordig al in die mobiel zit. Hè? Want ik zie het wel bij die kassa's. Hop, gewoon met die telefoon erlangs, klaar. Mensen gaan er gewoon in mee. En we hebben hem ervaren de laatste paar jaar. Althans ik zeker, want ik heb niet zo'n smartphone. Ik had niet een Green Pass. Ik had geen Ausweis. Ik ging mijn zoon wegbrengen naar de basketbalkantine. 2 vrijwilligers met smartphones, QR-code. Ik zeg, heb ik niet. Ja, dan moet je hem uitprinten. Ik zeg, ik heb geen QR-code, ik heb niks. Ik heb gewoon een simpel gsm'tje, 2G. Dan kom je er niet in. Ik zeg, maar ik moet mijn zoon wegbrengen. Je komt er niet in. Ik zei, oké, dan blijf ik hier wel staan wachten. En toen ging iemand mijn zoon begeleiden naar de basketbal. Dus ik kom er al niet meer in. Maar het was nog niet genoeg. Er werd iemand helemaal kwaad, een hele grote kerel. Die zegt, en nu eruit! Levensgevaarlijk wat jij hier doet. Ik zeg, dit wat er nu gebeurt, hebben mijn opa en oma nog meegemaakt. Dus toen ben ik achter het raam gaan staan. Gekeken naar die kantine. Ik denk, nou, dan zal ik je hebben ook. Dan ga ik zo staan. Net als bij de muur in Jeruzalem. Ik denk, nou zal ik jullie hebben ook. Herinner maar even. Ik ben door de laatste jaren zo gaan begrijpen wat er in de Tweede Wereldoorlog is gebeurd. En dan gaat het niet specifiek om die Tweede Wereldoorlog. Het gaat niet om de 12 stammen van Israël. Het gaat om de mechanismes. Hoe is het toch mogelijk dat wij mensen dit doen? Uitsluiten. Hier heb je hem. En als je denkt, nou, het zal nog wel loslopen. Nee hoor. Hier een voorbeeld. Turkije had vorig jaar een hyperinflatie van 80%.
Ze kwamen een maand later al met de oplossing. Het stond allemaal in de krant, hè. Turkije gaat de CBDC, de digitale munt, integreren, nationaal, samen met de digital identity. En iedereen blij, eindelijk eruit, wat een oplossing, want ons geld wordt niks meer waard. We zijn verlost in de gevangenis. En ik heb nog veel meer goed nieuws als het gaat om, als we dan toch helemaal in dat digitale all-in-one pakket zitten, dan kunnen we nog veel beter ontzorgd worden door de Three-State City. En jawel, hij loopt vanaf Rijssel door naar Cologne, via Luik, naar Groningen, met het hart in Nederland. Ik heb al eens een keer gezegd, het donkerste gat van het universum zit in Nederland. En nu laten ze het gewoon zien wat ze letterlijk aan het opbouwen zijn. De manifestatie, de poort naar de hel, daar zit hij. In een totale controle. Zie je het als één grote schaapskooi, maar dit is wat ze aan het bouwen zijn. En iedereen doet mee, hè, van het bedrijfsleven. En als je naar die website gaat, dan staat er onderin een disclaimer. Dit model heeft geen enkele relatie met het stikstofbeleid van de Nederlandse overheid. Dat zetten ze. Stikstofbeleid? Oh, wacht even. Het is pas goedgekeurd door de EU, Brussel. Ze mogen 3000 boeren in Nederland onteigenen. Onze voedselproductie, want we zijn de tweede voedselproducent van de wereld, mag om zeep. Maar er is een oplossing hoor. We gaan lekker insectjes eten en andere voedzame dingen vanuit de fabriek die hun beheren. En als je dan toch zo'n schaapskooi hebt waar niemand meer in en uit kan. Want als je agenda 21 leest en agenda 2030 tot in het kleine, dan weet je al dat alles weer van de natuur is. Hè? Dus je hebt een pasje nodig om een keer een natuurwandeling te mogen maken. Want we gaan in de 15 minuten steden zitten. Nou, daar is een 15 minuten stad. De hele Benelux. 30 miljoen op hok. Aan de hand. Kan je zo opzoeken. Maar goed, het stikstofbeleid heeft er allemaal niks mee te maken, maar de boeren worden om zeep geholpen. Want ja, die stikstof, die moet gereduceerd worden. Maar is dat echt nodig? Is de reductie van stikstof echt nodig? Dan ga ik naar een multinational, Pocon, en die biedt via zijn winkelketen 2 kilo stikstofmest aan. En die schrijft, voor groene delen van de plant, bevordert de groei. Stikstof zorgt ervoor dat calcium, fosfor en andere voedingsmiddelen worden opgenomen in de planten. Zonder stikstof gaan planten dood. Huh? Stikstof is essentieel voor planten, net zoals planten CO2 inademen en omzetten naar zuurstof. Pardon? Maar het was toch allemaal slecht? Nee, het zijn de bouwstenen van het leven. Maar als je een vreselijke haat hebt richting de mensheid, net als ik vroeger had, dan wil je zoveel mogelijk mensen laten verdwijnen. Minder zuurstof, dus minder CO2, minder stikstof, minder planten. Want ja, we zitten toch in climate change? Nou, dat klopt. De temperaturen veranderen. Dus er is altijd een klimaatverandering, een temperatuurverandering. En ik wist het al 20 jaar geleden toen Al Gore om de hoek kwam zeilen. Toen wist ik al over de boringen in de poolkappen van onderzoeksinstituten. En dit is van de Universiteit in Kopenhagen, de Niels Bohr Instituut. En die laat in een grafiek zien, het is op een videofilm te zien, dat ze middels de boringen tot minstens 8000 jaar terug in het ijs zijn kunnen gaan. En op basis van de luchtbelletjes in het ijs konden ze perfect ook de luchtkwaliteit en zoveel meer vaststellen. En dit gerenommeerde universiteit in Kopenhagen stelde op basis van deze presentatie vast dat 4000 jaar geleden
de temperatuur 2,5 graad hoger was als nu. Ze stelden ook vast dat 2000 jaar geleden, dat die dus 2,5 graad minder was. Dat is een verandering, hè? En tegen de tijd van 1000 jaar geleden, toen zat hij weer 1,5 graad hoger. Toen zakte die weer tot 1875. Dat is ongeveer de tijd dat ze begonnen te meten. Toen zat hij helemaal op het dieptepunt. Toen ging hij weer even omhoog, toen ging hij weer omlaag. En nu is hij weer aan het stijgen. Dus we gaan langzaamaan weer naar een betere tijd. En wat hebben ze nu gedaan? Ze hebben dat allerlaagste puntje, daar rechts onderin, dat hebben ze als eikpunt genomen van het verleden. Van dat was de temperatuur. En dan is die inderdaad aan het stijgen. En dat is het circus wat ze nu met elkaar hebben afgesproken en de mensen wijsmaken. Maar de universiteiten weten het beter. In dit geval de Universiteit van Kopenhagen. En wat is nu de grap, nu je die hele poppenkast hebt aanschouwd? Wij houden het systeem in stand. Wij zijn, dus jij en ik, de ware liefde en de ware macht. Niemand anders. Oh, voor als je het niet gezien hebt. De ware macht staat op die plank met dat rode hoofd. Het volk is gedwee en luistert. Maar eentje werd wakker en die stapte van de plank. Als de rest ook van de plank afstapt, wat gebeurt er dan? Dus wij houden het in stand. En eens vertelde in Nederland een minister aan het volk, zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons op. Zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. We zijn het vergeten, maar bij deze, jij en ik, zijn de verandering. Dus ja, wat is er nodig? Wel nu, in 2009 werd er die vraag ook gesteld. Door mijn zwangere vrouw. Ze stelde aan mij die vraag. Van wat is er nodig? We leefden in de natuur, ongerepte natuur in Zuid-Europa. En ze was zwanger en met de hand op de buik vroeg ze aan mij: wat is er werkelijk nodig om een fundamentele verandering te laten plaatsvinden? Voor ons kindje, maar voor alle kinderen. Wereldwijd. Toen zei ik, dan moet je het banksysteem aanpakken. Hè, die gele balk in die piramide. Oh, zegt ze. Dat komt goed uit. Jij komt er toch uit. Je weet er toch alles van. Dan kan je er toch ook de goede keren. Ja, daar heb je helemaal gelijk. Maar ik had beloofd aan mezelf nooit meer in die financiële wereld te gaan. Nou, zegt ze, als het alleen maar aan jezelf een belofte is, dan kan je toch voor het kind en alle kinderen op aarde toch een keer een uitzondering maken. Breek die belofte aan jezelf, ook al ben je een man van je woord, doe deze als uitzondering voor alle kinderen. Toen had ze me. Toen had ze me. Want wie is er nu eigenlijk op aarde gekomen, volledig zichzelf kunnen blijven? Want we hebben allemaal nog steeds ons innerlijk kind. Maar het heeft weinig of niet. Als je echt eerlijk in de spiegel gaat kijken, al heb je het fantastisch gehad. Zoals jij geboren bent, als een zoon of dochter van de Allerhoogste. Dat is verloren gegaan, gaandeweg de samenleving met al zijn programmeringen. Dus ik snapte heel goed wat ze zei. Dus ja, ik ben dat gaan doen. Ik ben inderdaad die belofte gaan breken en ik ben in 2010 begonnen, toen een heel jaar, om een nieuwe blauwdruk te schrijven voor een nieuw financieel systeem, eigenlijk voor een nieuwe wereld, hoe we die kunnen vormgeven. Dit is ook op mijn kanaal terug te vinden in een YouTube-filmpje van 2021. Daar doe ik dit ook allemaal uit de doeken. Daar doe ik veel voorzeggingen.
Nou, ik hoorde een positieve reactie, dus we zijn pro-kinderen schijnbaar. En al zeker van ons innerlijk kind. Dus welke toekomst gaan we de kinderen geven? Dat is dan de volgende vraag. Dat doen we dan na de pauze. Ik dank jullie wel. Van harte welkom terug. Ik hoop dat jullie allemaal een beetje bekomen zijn van deel 1. Het was niet niks, hè? En eigenlijk is het mooiste om te zeggen, die Ronald, die kletst maar wat. Dat is een fantast. Of een leugenaar. Want alles wat ik in deel 1 heb gezegd, kan ook cognitieve dissonantie oproepen. En dat is een onbehagelijk gevoel, waardoor je hoofd gelijk in de verweer gaat. En het liefst wil dat dat allemaal niet waar is. En dan is het makkelijkst om mij eronder te zetten. Want dan hoef je zelf niks te veranderen. Dat is het veiligst, dat is het prettigst. Alleen het punt is, alles wat ik in deel 1 verteld heb, is verifieerbaar. Doe wat onderzoek. Er wordt een film van gedraaid, die komt straks online. Kijk hem rustig na en ga al die feiten nalopen. Kom je er gewoon achter dat het allemaal verifieerbaar is. Ik geef het alleen maar door, hè? Ik neem ook maar waar. Natuurlijk heb ik het voordeel dat ik uit het oude wereldje kom. En ik wil jullie daarin toch meegeven dat je niet moet onderschatten de haat die tegen het leven aanwezig is bij de werkelijke macht. Want die dienen een onstoffelijke macht. En dat mag je ook allemaal ontkennen. Maar het is wel zo. En ik was atheïst en ik haatte de mens ook. Ik had nog een rotjeugd gehad, slecht geboren, veel meegemaakt. Op mijn 9e al volwassen en kon het zelf uit gaan zoeken. En ik vond eigenlijk niks aantrekkelijk aan dit leven. En ik haatte alles en ik was kwaad. En ik wilde alles vernietigen. En dit is waarom ik die carrière ben begonnen. En mijn bazen, mijn uiteindelijke bazen, vond ik maar mietjes, want die wilden nog mensen laten leven. Alles moest kapot. Later heb ik dat teruggenomen en aan mijn bazen gezegd, jullie hebben gelijk. Want ik heb nu collega's waar ik prima mee omga, dus waarom zouden we niet een deel laten leven? Ooit was er de Georgia Guidestones, door de heer Christiani, die niet bestaat, opgericht in Georgia. Hoe krijg je het voor elkaar om zo'n groot monument, de nieuwe 10 geboden, kolossen van stenen, in de natuur in Georgia te zetten, met toestemming van een gemeente onder een valse naam? Hoe krijg je dat voor elkaar? En daarop stond dat je de mensheid onder de miljard moet houden. Onder de 500 miljoen. In 2022 deed ik een interview, een gesprek in Nederland bij Café Weltsmerts. Dat beeld van de Georgia Guidestones kwam voorbij. Ik zei, dit is werkelijk aan de gang. Nog geen maand later werden die stenen opgeblazen. Het zal wel een samenloop van omstandigheden zijn. Maar onderschat het niet, die haat tegen ons mensen. In het eerste deel hadden we het over bijna alle gecreëerde ellende op aarde is een verdienmodel. Daar hebben we heel veel van laten zien. We hebben laten zien dat de waarde van ons wordt onttrokken. We hebben ook gezien dat we middelen in een transitie zitten, hun transitie, middels een smartphone, QR-code, digitale identiteit en CBDC. Ik heb je ook gezegd, en wij hoeven ons daar niks van aan te trekken, dat ze de code 666 gebruiken. Het zat ook in dat patent, kan je zo nazoeken. Dat is door Microsoft aangevraagd. Maar ook in de barcode en in de QR-code zit de 666 verwerkt. Ga het maar nazoeken. Het teken van het beest. En toen hadden we het over, oké, als wij op basis van onze vrije wil anders kunnen kiezen, welke toekomst gaan we dan kiezen voor onze kinderen? Want die blijven hier. Wij vertrekken uiteindelijk. En daar gaan we het dit deel over hebben. Want de keuze is aan ons allen. Dat blijf ik herhalen, net als die minister van Nederland. Het ligt in onze handen. Maar dan wel indien voldoende mensen meedoen. En dat is voor ons team als vrijwilligers al vele jaren toch een soort van frustratie. Het is erg om te weten dat we pas hoop gingen koesteren
midden in de coronatijd. Toen mensen opgesloten werden en een beetje konden gaan proeven aan alles wat er gebeurde. Toen ging een enkeling bewegen. Joepie, er is weer hoop. Maar moet het altijd op basis van pijn, druk, angst, ellende? Kan het niet eens vanuit ons hart, vanuit liefde? Ik begrijp dat soms niet. Maar het blijft een feit, en dit is de enige echte oplossing die er nog is. Dat is dat we dit alleen nog maar kunnen realiseren met een eigen financieel platform. Want dan bepalen jij en ik weer zelf hoe de wereld eruit ziet. Want alle gelden bij elkaar bepalen wij hoe we het gaan besteden en daar gaan we het over hebben. En je ziet het, de gele lijn met de gewone banken, dat is de lijn die je doorsnijdt. En daar zetten we onszelf neer, met een eigen financieel platform. En dan droogt het hele vampiristisch systeem op, omdat de belangrijkste mechanisme weg is genomen. Dan is er geen stroom meer naar boven. Er is ook geen dominantie meer van de linkerkant. Dan wordt het circulair. En wij zijn de eigenaar. Dat is hoe we er nog uit kunnen komen. Alle andere mogelijkheden die zijn geweest in het verleden, prachtige oplossingen, allemaal te laat. We moeten nu werkelijk de kop van de slang pakken. En dat doe je met dienstbaar geld, als ruilmiddel. Ik heb ze bij, ik ben er nog steeds dankbaar voor. Het worden niet de munten, de biljetten die we werkelijk gaan uitgeven. Het is nu nog maar om te proeven. Maar deze zijn gemaakt door een Belgisch man die alleen maar tijd had op zijn werk. Hij was ambtenaar. In zijn vrije tijd had hij druk, maar op zijn werk kon hij van alles doen. Tenminste, als ik het juist heb onthouden. En hij heeft dit grafisch ontworpen. En daar ben ik nog steeds heel blij mee. Dit is onze laatste vrijheid. In Duitsland betalen ze nog veel met contant, maar in Nederland is het al heel weinig. Allemaal met het pasje, met de smartphone. Sommigen al met een chip. Want ik had het over die nanoparticles, dat ik ook niet weet of het nu al wel of niet in iemands lichaam zit. Ik weet wel dat het een patent is waar men mee bezig is. En ja, sommige mensen nemen een chip. Misschien is dat het wat ze bedoelen. Ik heb geen idee. Er moet in ieder geval ook iets in ons lichaam komen. En er zijn er veel. In Zweden ook al jaren een experiment met de chip. Alles gewoon zo betalen. Dan zit je in dat systeem. Dus je laatste vrijheid. Geef het nooit op. Betaal zoveel mogelijk met contant. Want straks, als het weg is, CO2-taxen. De munten zijn programmeerbaar. Oh, u hebt al 3 broden per maand gekocht. Stop. Ze kunnen alles gaan bepalen wat je nog wel kan kopen en niet kan kopen. Het is gewoon zoals in openbaringen staat. Dus daar is die dan, de complementaire munt, de URA. Wordt uitgegeven vanuit onszelf. En URA is een samentrekking van uren en arbeid. Want zoals ik in het eerste deel al een voorbeeld gaf over de productie van een glasplaat. In die hele keten zijn het onze uren, onze arbeid, die ervoor zorgen dat we een waarde creëren. Wij zijn namelijk de enige echte waarde binnen de economie. En zo kunnen we dus, en dat is nu al aan de gang, van euro's naar URA's. Voor ons, maar ook voor de kleine of middelgrote ondernemingen. De KMO. Bij ons heet het MKB. Ons ruilmiddel. En heden zitten we al in fase 1. Dat draait al. Wat doe jij? De euro's worden inmiddels, ik denk al bijna een jaar nu, kosteloos 1 op 1 omgeruild naar URA's. URA's zijn rentevrij en dient de mens en de lokale economie. Want daar gaat het om. Je zal uiteindelijk lokaal je economie weer moeten regelen. De hele keten. En onze top-economen, de Einstein-economen, hebben lang uitgerekend dat als je
economische eenheden van 10.000 mensen realiseert, dan kan je precies zeggen, er horen zoveel bakkers bij, zoveel kappers, zoveel dit, dat. Je kan je hele economie lokaal realiseren, want je wil niet dat je in een tekort schiet doordat globalistische organisaties alles hebben gecentraliseerd via hun fabrieken. Want bij Nederland gebeurt het nu al. Hè? Onze voedselketen wordt gesloopt door de boeren weg te jagen. Verkregen euro's worden geïnvesteerd in grondstoffen, natuurkrachten. Denk bijvoorbeeld aan een waterschroep. Dus in de rivieren kan je op basis van waterkracht energie opwekken. Rechtvaardig ondernemen. Investeren in de ondernemers die werkelijk een fatsoenlijke wereld willen creëren. Dus geen wapentuig produceren. Maar ook in de mensen. En het investeren in grondstoffen, dat zijn zaken die we uiteindelijk allemaal weer gaan gebruiken. Dus je investeert in dingen die we allemaal uiteindelijk onszelf te goede laten komen. Zo ben je van die waardeloze euro's af. De euro heeft daarmee een onderliggende waarde. De euro maakt ons vrij van het private bankiers geldmonopolie. Dat is wat de euro doet. Je hebt ook geen last meer van die verrotte inflatie. Je gaat met echte waardes werken. En ja, de euro is een wisselbaar met. Ja, tot nu toe weet je van oké, je kan van euro naar euro. En in fase 2, die komt straks, kan je ook weer van euro naar euro. Of als die niet meer bestaat, de CBDC, welke naam die dan ook krijgt. Maar waar kan die nog meer mee inwisselbaar worden? Want de euro is eigenlijk een paraplu-munt. Iedereen zou eigenlijk mee kunnen doen daarin, die ook een lokale munt heeft. Want zover ik weet is een van de meest succesvolle munten in België, en er zijn er meer hoor, maar ik noem er nu één. Dat is de Torkes in Gent. En hier zie je ook in het klein 1 torke, een 10 torkes. Maar je ziet daar rechtsonder ook de florijn. Dat is een Nederlandse munt. En die zijn al mee. Het heeft jaren geduurd. Iedereen wilde maar op zijn eiland zitten. Maar nu het echt begint te dringen, begint iedereen toch wat meer open te staan voor samenwerking als ooit ervoor. Dus de aanhouden wint. We hebben zo vaak gevraagd voor werkelijke samenwerking met wie dan ook, maar nee hoor. Maar nu wel. We zijn er blij mee. Dus 2 maanden geleden, in een lezing in Nederland, is er een pilotproject aangekondigd en gestart, waarin de florijn en de euro inwisselbaar worden en zijn met elkaar. Zodat we onze markt vergroten binnen Nederland. Maar dat kan natuurlijk met iedereen. Maar dan moeten ze wel willen. Dus het gaat de goede kant op. Maar wat kan er nog meer met de euro? Wel nu, dat is fase 2. De omzet van euro's naar euro's, die stijgt. Het is groeiende. Iedereen begint te beseffen dat ze iets met hun geld moeten gaan doen. Je kan het ook zelf regelen. Je kan in edelmetalen gaan, je kan van alles doen. Ja, dan ligt het ook maar dood te gaan. Dan denk je alleen aan jezelf. Maar als je denkt, nee, ik ben een nieuwe wereld aan het creëren, dat heeft ruilmiddel nodig, dan kan je ook je geld veiligstellen. Want dan krijgt het een onderliggende waarde en neem je afscheid van dat waardeloze papier wat toch gaat verbranden. Zoals ik zei, euro's worden omgezet naar het investeringsmandje. En uiteindelijk gaat dat ook renderen. Door het mandje en de inflatie van de euro zal de waarde van de euro uiteindelijk stijgen ten opzichte van de euro. En al die andere fiat currencies, de dollar, de CBDC enzovoorts. Dat is het moment dat we dus moeten stoppen met de omwisseling van 1 op 1. Van 1 euro naar 1 euro. Daar moeten we mee stoppen. Want de waarde van de euro wordt steeds meer. Dat lijkt zo, maar dat komt omdat de euro steeds minder waard wordt.
Dus dan zullen we met een real-time omwisselkoers moeten gaan werken. Dan kan het zijn dat jij een jaar geleden... Wat doet hij nou? Een jaar geleden... Hij springt echt door. Het kan zijn dat je een jaar geleden nog 1 op 1 ging wisselen. Dat kan nu nog ook. Maar volgend jaar misschien helemaal niet meer. Dan heb jij misschien met 1 Ura een besteding van 2 euro's. Dat kan zomaar gebeuren doordat die minder waard wordt. Maar waar het op neerkomt, dat is dat uw uit het niets gecreëerde euro's, gebaseerd op schulden, het schuldensysteem, krijgt via de Ura een echte reële waarde. Dus je doet de samenleving en jezelf een plezier. Wereldwijd betalen met de Ura. Geen enkel probleem. Binnen de seconde. Je hebt niet meer het wereldwijde transactiesysteem nodig wat er nu is. Het SWIFT, het SEPA-systeem. Stuur maar eens 100 euro naar Amerika. Je kan er al vragen over krijgen van wat ben je aan het doen. Want alles is tegenwoordig witwas en terrorisme. Ben je helemaal vanaf. Via je eigen systeem kan je wereldwijd je geld verplaatsen waar het nodig is. In fase 3, als de euro in hyperinflatie komt of crasht, dan ontkoppelen we helemaal. Maar we gaan ervan uit dat we dan al zover zijn met de samenleving dat we onze eigen broek kunnen ophouden en ook niet meer afhankelijk zijn van die oude wereld. Dan knip je hem door. Dan wil je niks meer met die euro te maken hebben. Daarna is de Ura geldcreatie op basis van de productie, de uren en de arbeid, in plaats van schuld, zoals het huidige systeem. Dus we draaien alles weer ten goede. Ura geldcreatie, heel belangrijk, staat onder volledige controle en beheer van de samenleving. Niemand anders. Geen poppetjes meer aanstellen. Nee, zelf. Eigen verantwoording nemen. Je wil weten wat er in je eigen organisatie gebeurt. Daar moet ook iedereen toegang toe hebben. Je moet weten wat er gebeurt. En je moet volledige inspraak daarop hebben. Omvang en groei van geldschepping wordt gemonitord en weer in balans gehouden ten opzichte van het bruto binnenlands product. Die BBP, daar had ik het in het eerste deel al even over, dat met die schuld, die schuldenberg van Amerika, dat die al 4 keer hoger is als dat BBP. Dat kan helemaal niet. Hoe moet je dat ooit terugverdienen? Dan ben je failliet. Dus dat gaan we allemaal zelf doen met elkaar. Ook monitoren. Maar wat nu? Want dat krijg je natuurlijk. Al die vragen over wat er allemaal kan gebeuren. Wat als de elektriciteit uitvalt? Want ja, het is toch digitaal? Ja, het is nu digitaal, maar zo gauw de omvang groter wordt, gaan we, net als de Florijn, die is er al mee begonnen, gaan we weer massaal ook contant geld drukken en uitgeven. De Florijn doet het al. Hartstikke leuk dat je weer in een winkel met florijnen kan betalen. We hebben alles vanaf begin af aan op eigen servers gezet, eigen software en eigen elektravoorziening. Dus we kunnen niet uitvallen. We hebben ook een volledig survival ondersteuning, want ja, je weet toch niet wat ze nog meer allemaal gaan doen. Als het nodig is, gaat er dus een extra distributie van contant geld komen als echt alles plat gaat. Dan kunnen we verder. We gaan dan ook in de verkoop zetten mini zonnepanelen en accu's, zeg maar die mini powerbanks, voor de mobieltjes. Want het is helemaal niet gezegd. Kijk, 5G, 4G en al die andere flauwekul, snap ik. Gooi maar plat. Maar 2G, waar ik zelf op zit, die gooien ze niet plat. Dat draait die oude wereld op. Dat draaien de banken op. Alles van de wegen, die signalering. Multinationals. Iedereen die een beetje weet hoe het zit, draait op 2G. Niet op 4. Alleen bij rampen en oorlog valt er natuurlijk geen enkele garantie te geven. Dat zou een beetje utopisch zijn. Dan weten we toch niet of we überhaupt nog leven. Dus laten we hopen dat dat niet hier gaat gebeuren.
Het URA-platform, fase 1, heb ik al gezegd, is al operationeel, dat draait. En dat geeft jou een eigen URA-betaalrekening en een eigen URA-munt als rekeneenheid. Het barteren van jij een ei, ik een banaan, dat gaat hem niet worden. Laten we het eenvoudig houden met een rekeneenheid. Dat groene plaatje wat je net zag wereldwijd, dat gaat over dat ons huidige systeem 1 miljoen betalingen wereldwijd in real-time per seconde kan doen. Dat is een beetje ambitieus misschien nu nog, maar het kan ook zijn dat het straks te weinig is. Maar laten we daar eens maar eens naartoe gaan. 1 miljoen transacties per seconde. Dan zijn we wel aardig bezig, denk ik, zo met z'n allen. Het betalen, dat kan dus via de debieltjes, het internet en toekomstig ook met contant geld. Ja, ik vind er niks slims aan de smartphone. Zo debiel heb ik nog nooit meegemaakt. Maar het platform geeft ook een marktplaats. Voor particulier en zakelijk. Een webwinkel, een bedrijvengids en later ook een inkoopcollectief. Dat is niet nieuw. Er zijn al zat lokale inkoopcollectieven die rechtstreeks van de boer of de zuivelhandel of wat dan ook regionaal betrekken. Dan zouden we erg ver achterblijven nu als we dat ook niet zouden doen. Alleen ik had het natuurlijk al in 2010 geschreven. Maar dit is wat het URA-platform nu al geeft. En het heeft een upgrade gekregen een paar maanden geleden. Dus je kijkt nu naar de nieuwe design. Dat werkt ook op die debieltjes. Dat werkt het perfect op die schermen. En dan zie je op het eerste scherm, links, zie je URA, mooi landschap en 3 van die balkjes. Nou, als je erop klikt, dan vouwt die uit. En dan kan je naar advertenties, kijken van wat is er allemaal. Je kan naar start gaan, je kan je taal kiezen, voorlopig 2 talen. Of je kan inloggen. Nou, als je inlogt, dan ga je naar het rechterplaatje. Dan krijg je in 1 klap een heel overzicht van alles wat er is. Ook wat we er net zeiden van die marktplaats, van de deelnemers, de advertenties, de winkelwagen, je aankopen. Nou, alles wat je maar kan bedenken zit erin om werkelijk met elkaar actief te zijn. De URA deelnemersrekening, je profiel, want je kan ook je privacy bepalen, van hoeveel ziet iemand wel, hoeveel ziet iemand niet. Alles is instelbaar. En ook al is het nog maar in 2 talen, we zijn inmiddels al wel aangesloten. Eerst was het 204, inmiddels al 210 landen. Er zijn er meer. Maar voorlopig is dit het. En ik weet wel, dan krijg je 210 landen, dat bestaat helemaal niet, want de VN geeft er maar 196. Ja, dan vergeten ze die 40 afhankelijke landen. Dan kom je aan 236. Dus we hebben nog 26 landen te gaan, maar daar wachten we mee tot er voldoende deelnemers zijn. URA-platform, wereldwijd. Ook alle talen zitten erin. Dus als de Franse bezetting groter wordt, via de Walen bijvoorbeeld, of de Fransen zelf, nou, dan gaat de Franse taal ook operationeel worden. En het leuke is dat iedereen gewoon in zijn eigen taal met een ander kan communiceren. Hoe het werkt weet ik niet, maar het werkt wel. Het vraag en aanbod in het URA-platform, de marktplaats. Nou, je krijgt hier gewoon al wat plaatjes van dingen die er allemaal zijn. Dus de categorieën. Per categorie kan je kijken. Je kan op trefwoord gaan kijken. Je kan de afstand bepalen van ik wil niet verder dan 5 kilometer. Die balletjes die dan op de kaart verschijnen bij de mensen die het hebben laten kenbaar maken. Wil je iets over eten en drinken hebben, over klussen en ambachtswerk, over koopwaar, gezond lichaam, geest, huis. Nou ja, alles wat een mens behoeft in zijn leven. Niet in hebzucht, maar gewoon in een fatsoenlijk leven. Het groeit, het zit erin. En aan de rechterkant de snelle toegang. Echt snel. Heel overzichtelijk. Het is wereldwijd. Er zit ook zo'n grafiek in, van dat je kan zien hoeveel je besteding is, wat je inkomen is. De laatste nieuwsbrief die verscheen, las ik zelfs dat een van de deelnemers zijn eerste 1000 euro winst heeft gemaakt in zijn omzet op het platform.
Nou, dan denk ik van, wauw, het gaat de goede kant op. Er wordt steeds meer gedaan. Interne e-mail, dus je kan ook met elkaar communiceren als je dat wil. En je kan op locatie gaan zoeken. Je zou het gewoon eens moeten gaan kijken. Nou, zo ontevreden als ik kan zijn. Het gaat nooit snel genoeg voor mij. Ik ben nog vanuit de McDonald's cultuur, zeg maar. Fast. Ik moest voor een eikenboom gaan staan, al jankend van frustratie. Waarom schiet het toch niet op? Na een paar jaar moet het toch geregeld zijn, wereldwijd. Zo'n financieel systeem. Ja. Die eikenboom vertelde mij dat hij er 40 jaar over had gedaan om volwassen te worden. Ja, dat is ook zo. Maar toch is het waar. Er is nog steeds een behoefte aan producten en diensten. Want hoe meer producten en diensten er binnenkomen, hoe sneller dat de zaak werkelijk gaat opschalen. Want aan het geld ligt het niet meer. Dat is de luxe van dit platform. Dat is nog niet eerder voortgekomen in de alternatieve betaalcircuits. Dan zat je altijd met heel veel producten en diensten, hè, massages, dit, dat, zo, maar geen geld. En wij zitten precies andersom. Dat is heel gunstig. Dus het heeft enorme potentie. En wat ik markant vond, er staat zelfs een splinternieuwe trouwjurk in de salon. Voor €500. Dus iemand heeft op het laatste moment gezegd, ga niet door. Maar er zit ook een tandarts in. Met ozontechnologie, dat je zonder pijn je gebit kan laten behandelen. Er zitten windturbines in, maar dan de goede. Hè? Dus die verticaal draaien. Of horizontaal draaien, sorry. Horizontaal. Maar ook boeren zitten erin met hun melk en hun eieren. Imkers met honing. Gewoon allemaal producten en diensten die behoorlijk zuiver zijn. Meerwaarde van het URA-platform. De URA genereert extra geldstromen. Vergroot de omzet en liquiditeit van het KMO, het MKB. KMO is voor 90% de economische motor. Dat is wereldwijd zo. Dus het klein of het middenbedrijf, middelgrote bedrijf, daar draait de hele economie op. Niet op die multinationals. Het versterkt de koopkracht van de consumenten. Positieve gevolgen voor de reële economie. Coöperatief, wij met z'n allen, investeren op lokaal niveau. En als iedereen dat doet, hoeven we ook niet meer naar Taiwan of weet ik waar, toch? Als je bananen wil eten, kan je dat ook hier lokaal kweken, hè? Je spuit er gewoon wat extra CO2 in. Je zet een magneetmotor erbij, voor de energie, voor de warmte. En we hebben lokale bananen uit Brugge. Kunnen we ze ook exporteren naar Brazilië? We kunnen alles omdraaien. Het lost de kapitaalschaarste en de financiële crisis op. De URA blijft in het lokale netwerk circuleren. En ja, lokaal, dan heb ik het over de aarde. Hè? Verder gaan we niet voorlopig. Ja, of dacht je dat het alleen hier op aarde is, dat er leven is? Het doorpakken, dat is namelijk nodig. Fase 2, de tijd tikt door. Het is heel mooi. URA-platform, aankoop, verkoop. Maar we hebben ook nog een oude wereld met een euro, waar je je rekeningen nog moet betalen. Als een schilder heel veel klussen doet en hij heeft veel URA's, maar hij moet zijn verfpotten, zijn kwasten en al zijn zaken bij een groothandel kopen die zegt, wat is dat? Is dat nieuw wc-papier of wat is dat? Ik moet euro's. Dan heb je het dus nog nodig, indien je een transitie vreedzaam wil doen, zonder strijd. Dat is niet te geloven, joh. Dan is die weer weg. Als je een transitie vreedzaam wil doen, dus zonder vechten, dat is fase 2, dat is Be of Joy Service. Dan hou je dus de verbinding met de oude wereld, waardoor je je URA ook om kan wisselen naar euro.
En via dat Be of Joy service krijg je dus ook je eigen IBAN bankrekeningnummer. Dus alles wat je daarin nog moet doen, inclusief ook een debitcard, kan je doen in die oude wereld. Dus je hoeft niet moeilijk te gaan doen. Je kan bouwen aan je nieuwe wereld in de URA, met het URA-platform. Maar zolang het nodig is, kan je ook in die oude wereld nog prima communiceren via de Be of Joy service. Met de URA, omgewisseld naar euro, met de IBAN bankrekeningnummer en je debitcard. Want ik heb wel eens gedaan hoor. In Rotterdam kon ik mijn parkeren niet meer contant betalen. Dan heb ik een halve middag bezig geweest, hemel en aarde bewogen met stadswachten en gemeentedienaren om contant mijn parkeergeld te betalen. Het is gelukt, maar ja, is dat het waard? 4 uur lang om 10 euro te betalen? Ik denk, nou, ik kan mijn tijd beter gebruiken. Dus als we zo meteen een debitcard hebben van onszelf, laat ze toch. We zijn gast in het oude systeem. We maken er geen deel meer van uit. We zijn gast. Het coöperatieve investeren op lokaal niveau voor KMO. 90% economische motor. Dus als we de blauwe bal hebben, de Be of Joy, ons financieel platform, dan kunnen we dus via onze eigen bewegingen gaan voor zuiver drinkwater, zuiver irrigatiewater. Het is nu redelijk vervuild. De watermaatschappijen reclameren er zelf ook over. Ze zouden betere apparatuur moeten hebben om alles te filteren, zodat we echt gezond water hebben. Preventieve gezondheidszorg, biologische levensmiddelen, in ieder geval gezonde levensmiddelen, betaalbare huisvesting, schone, vrije energie, zoals ik het net al zei over die magneetmotor, voldoende werkgelegenheid. Want als je alles afpeilt in de nieuwe wereld, dan kom je erachter dat we eigenlijk niet meer dan 20 uur in de week hoeven te werken voor een bestaan in welvaart en welbevinden. Dat is niet genoeg voor hebzucht, maar wel voor een goed leven. Je stapt uit die oude wereld en uit die oude lasten. Je betreedt een nieuwe wereld waarin het allemaal beter en gelijker is verdeeld. Mens-potentiegericht onderwijs, zeer belangrijk. Hoeveel hebben de droombaan ooit kunnen creëren die ze altijd hadden gewenst van kinds af aan? Je moet je vaak schikken naar de beschikbaarheid op de markt. Waar zit de potentie, waar zitten de kansen? Terwijl als ieder mens alleen maar gemonitord van kinds af aan wordt, van waar die blij van wordt, waar die goed in is, dan kom je echt in zijn potentie te pakken, krijg je te pakken. Mijn kinderen zitten op zo'n school. En ze zijn nu dan 11 en 13 en je ziet gewoon waar het heen gaat. Je ziet al hoe dat zich vormt. En ze worden heel blij van de dingen waar ze enorm goed in zijn. Nou, als iedereen dat kan doen, dan vormen we samen een eenheid in diversiteit, één lichaam. En ieder vervult zijn rol en functie. En dan blijkt het allemaal nog te kloppen ook en elkaar aan te vullen. Innovatieve producten en diensten. Nederland barst er ook van, België ook. Het krijgt zo weinig kans om het levenslicht te zien. Er wordt niet in geïnvesteerd, terwijl het dienstbaar is aan ons. Dus via deze weg, via ons geld, bepaal jij hoe de wereld eruit ziet. En dit is niet zaligmakend. Jullie zullen het veel beter weten wat er nog meer nodig is. En dan, uiteindelijk, om in die oude wereld te kunnen bewegen op een fatsoenlijke manier zonder strijd. Dan is eigenlijk de internetbankvergunning nodig. Dat is fase 3. Dat is eigenlijk een rijbewijs in de oude wereld. Want, laten we wel zijn, je kan nog zo goed auto rijden. Maar als je geen rijbewijs hebt en je wordt aangehouden door een rijkswacht en je hebt de papieren niet, kan je de auto laten staan. Of het moet je vriend zijn, dan mag je wel door. Maar normaal gezien, laat maar staan. Dus je komt niet verder. En willen we dat? Dan heb ik zoiets van, nou, als we nu echt groot gaan doen, boven de 6 miljoen, vermogens investeren, laten we voor zolang dat het nodig is, dan een rijbewijs halen. Dat kunnen we met elkaar doen.
Dan kan je ook dat rentevrij investeren doen in vastgoed en projecten. Dan kan je helemaal los. En ze kunnen er niks aan doen. Van, ik heb het rijbewijs, dag. Want meer is het niet. Dus hier een overzicht van de financiële ark van Noach. Fase 1, linksboven. Die draait al, die groeit. Maar nog steeds producten en diensten nodig. De marktplaats die we dan zeg maar kennen van internet is ook ergens een keer begonnen. Nou, moet je zien hoe groot die is geworden. Het komt door de mensen. Fase 2, om de verbinding te houden. En hoe doen we dat? Op het moment dat dus 10.000 mensen meedoen, mede-eigenaren, dan gaan we de Europese coöperatie oprichten. Die is nu in wording, maar dan maken we hem formeel. En waarom Europees? Omdat we eigenlijk al deelnemers hebben in heel veel verschillende landen. Maar we zitten wel voor een groot gedeelte in Europa. Amerika doet ook mee, allemaal doen mee, maar hier zit het concentraat. En als jij eigenaar bent van de Europese coöperatie, heb je dus het vruchtgebruik, het recht op fase 1, fase 2 en eventueel fase 3. Maar dat bepalen jullie zelf. Wij als vrijwilligers gaan fase 1 en fase 2 sowieso afleveren, zodat je een nieuwe wereld kan bouwen en de oude wereld mee kan communiceren. En dan is het ook aan de mensen om verder te gaan. We begeleiden het wel, maar het moet aan de mensen zijn, niet aan ons. Wij doen maar het voorzetje. Dus via de blauwe doos kan je met je URA's naar de Be of Joy service om ze weer om te wisselen naar euro's. Vanuit de Be of Joy service krijg je in de blauwe doos je eigen IBAN-bankrekeningnummer. Dus dagbankjes, het hoeft niet meer, we hebben ons eigen IBAN. Grote stap. En waar het niet meer kan, met contant geld, heb je je debitcard. Geen creditcard, want dan gaan we weer met rente werken. En fase 3 wordt door de mensen zelf bepaald. Wij adviseren, maar de mensen bepalen. Want in principe kan je met fase 1 en fase 2 kan je al helemaal vlot. Dus dat wordt aan de mensen. Het hart van de Be of Joy, dus de Europese coöperatie. We hebben gezien, linksboven, de euro komt in en wordt URA. De URA wordt digitaal, maar wordt ook contant. Daaruit wordt coöperatief gespaard. Dat hou je niet tegen. Maar laten we dan dat geld gebruiken om te investeren in het KMO, die motor die ons dient. Maar ook in een investeringscollectief, die hele rij van waar we in kunnen investeren. Maar ook in het inkoopcollectief. En glocal, dus lokaal en globaal, kan je dus gebruik maken van de communicatiemiddelen voor aan- en verkoop. Vraag en aanbod. Webwinkel, bedrijvengids, ledenmarktplaats. Zoals gezegd, het bankieren met de debieltjes, internet, met de PIN en de cash. Maar uit de grote getallen, de omzet die wij als coöperatie gaan draaien met al die diensten en producten, gaan ook marges vrijvallen. Rendement aan de coöperatie. Dat betekent dus de coöperanten die dus mede-eigenaar zijn, die gaan dus ook een stukje winst genieten. Een stukje inkomen. Want het geld gaat niet meer naar die toren, naar die gouden driehoek. Het gaat niet naar die enkeling. Nee, het gaat allemaal naar ons. We hadden hem toch doorgesneden. Dit is het hart. Dit is jullie organisatie. En dan over dat rendement. Want ja, wat is dan het verschil tussen rente en rendement? Dan zeggen ze weer, dat is toch allemaal hetzelfde? Nee, rente is een dwangmiddel. Of je het nu hebt of niet, je moet betalen. En zo is er bij ons, maar ook geheid bij jullie, zijn er mensen geweest, baan verloren, weet ik veel wat. Hele leven gebouwd aan hun eigen huis, maar niet afbetaald volledig. Rente gaat door, alles loopt in de soep, want het is een dwangmiddel. Je moet betalen. Op de straat, kartonnen doos, met je gezin. De groeten. Dat is rente. Buitenom wat we in het eerste deel allemaal al hebben laten passeren. Hoe
duivels het is, hoe vampiristisch. Rendement kan alleen ontstaan door natuurlijke groei. Dus ik heb hier een groentetuin neergezet, een moestuin, om het te laten zien hoe wij op basis van arbeid en uren de grond bewerken, zaden, de weerelementen, zon, regen, wind, het verzorgen, de groentes gaan laten groeien. En er komt een oogst. Ben jij blij? Je gezin voeden? Maar ja, zoveel kan dat gezin niet opeten. Je denkt, mijn god, wat moet ik hier allemaal mee? Nou ja, laten we dan nog alles gaan wekken in potten voor van de winter. De vriezers zaten al vol. Maar die tuin gaat ontploffen. Je denkt, hoe krijg ik dit weg? Dan kan je het gaan weggeven aan je buren, maar je kan het ook tegen een mooie prijs verkopen. Dat is je rendement. Je neemt niks, je pakt niks, je beschadigt niks, je voegt alleen maar toe. En daar krijg je iets voor terug. Dat is rendement. Maar dat is financieel. Er zijn vele soorten rendement. Die worden vaak vergeten. Het drukt zich uiteindelijk financieel uit op de lange termijn, maar zo op het eerste gezicht, hoe moet je het uitrekenen? Want het financieel rendement, wat je creëert binnen de nieuwe wereld ten opzichte van de oude wereld, dat is een waardevastheid en een natuurlijke groei van je munt. Als je dat voor elkaar hebt, financieel, dan sta je ook veel meer open. Hè? Als de portemonnee wat gevuld is, dan sta je ook veel meer open om daar iets van te gaan besteden, want het is toch over. Dan kunnen we besluiten om te gaan investeren in het ecologische, in een goed beheer van al het leven. Een goed beheer van al het leven, dat is de conclusie die ik trok naar aanleiding van een theologische studie op de Koran, op de Torah, op het Oude Testament en op het Nieuwe Testament. Ik kon er maar één ding uittrekken en dat is een goed beheer van al het leven. En het gaat niet over klimaatschommelingen en CO2 en stikstof. Maar wat er wel aan de gang is, op basis van een hoog consumentengedrag, dat is dat we de aarde aan het vergiftigen zijn. Plastic soep in de oceanen. En dat hoeft allemaal niet. Dus we kunnen gaan investeren in onze moeder, aarde, om dat te helen, gezond te maken. Een jongen uit TU Delft, die heeft een machine ontwikkeld, die heeft ook geld gekregen. Die is nu de oceanen aan het stofzuigen op basis van plastic. En daar maken ze weer producten van. Dus het kan allemaal. Als je nu financieel en ecologisch het een beetje voor elkaar begint te krijgen, dan zal je zien dat je ook emotioneel er beter voor gaat staan. Want je financiën zijn op orde, je woonbasis is op orde, je hebt een gerust hart op wat je achterlaat voor de kinderen. Dus de emotie verbetert, je welzijn verbetert in de emotie. Dan sta je ook veel meer open voor een werkelijke verbinding, voor werkelijk vertrouwen en vreugde. In plaats van, nu geen tijd, ik moet naar mijn werk, ik moet dit, ik moet dat, ik heb zoveel aan mijn hoofd, ik red het niet. Of, wat is het leven mooi. Emotioneel. Dus als je het financieel, ecologisch en emotioneel behoorlijk op orde krijgt, sta je ook veel meer open voor de vernieuwing en de medemenselijkheid. En de medemenselijkheid is een ander woord voor liefde. Die gaan op een natuurlijke manier komen. Op basis van de basis die je hebt gekregen. En als je financieel, ecologisch, emotioneel en sociaal behoorlijk op orde bent, want het ontploft een keer de goede kant op, dan kom je dus in die transitie, in dat transitionele, het oneindige, want je begint langzaamaan te ontdekken de ware potentie van jou als zoon en dochter van de Allerhoogste. Je bewustzijn begint een kwantumsprong te maken. Je creatiecapaciteiten worden enorm. En ze zijn nu al groot. Maar het dak gaat eraf. En je wordt steeds meer dienstbaar. En als je dit leest, de eerste letter, van boven naar onder, dan krijg je feest. En dat is wat we allemaal willen. Voor het KMO, de motor, 90%. Het investeren hebben we het al over gehad in de KMO-ondernemingen. Hier nog een voorbeeld.
digitaal en contant URA. Coöperatief sparen, debiteurenservice. Daar hadden we het even in het hart van de Bee of Joy al over. Ik weet niet hoe het hier heet, maar wij noemen het eigenlijk factoring in Nederland. Dat betekent dat je dus de facturen gaat bevoorschotten. Dus om het maar weer bij die schilder te houden. Die schilder die heeft zijn verdiensten gehad, maar die moet vaak wachten, 45, 30, soms 60 dagen op zijn geld van zijn project. Maar hij moet wel weer die materialen kopen om zijn volgende klus te doen. Vaak zit dat klem. Dus als wij als collectief zeggen, we hebben toch dat spaargeld, we nemen voor 90% je factuur al over, kan die weer voort. Kan die weer meer gaan omzetten en dienstbaar zijn. En zo help je dus elkaar. Maar we kunnen ook investeren in de voorraden van het KMO. Denk aan het meel van een bakker. Die moet zijn broden toch bakken. Maar hij heeft gigantische voorraden staan aan meel. En zo zijn er zat ideeën en voorbeelden van wat het KMO aan voorraden heeft. Daar zit namelijk het meeste van hun geld in. Die we allemaal kunnen overnemen. En we weten toch dat het goed komt, want we nemen het zelf af. We gaan niet stoppen met brood te eten of wat dan ook. Dus dit zijn allemaal even wat voorbeelden ter herhaling en uitbreiding om te zien hoe we met ons spaargeld al die veranderingen kunnen doen. Want die hele waslijst, lees het maar op het filmpje straks, de volgende keer. Dat is heel interessant, maar gaat nu best ver. En ja, een KMO heeft voorlopig, zolang we onder dat regime vallen, een boekhouding en ook een belastingdienst hebben ze allemaal mee te maken. Dus via hun webwinkel, hun ledenmarktplaats, hebben ze omzet. De KMO draait zijn administratie. De Belastingdienst in Nederland heeft gezegd, jongens, zolang het 1 URA 1 euro is, hebben wij er geen moeite mee, ga je gang. Want er zijn al initiatieven gesloopt door de Belastingdienst, omdat ze het anders deden. Zolang jij niet op het niveau komt zoals een Mondragon in Baskeland, dat is een grote multinational coöperatie geworden vanuit de mensen. Zolang je dat niveau niet hebt, kan jij niet aan die tafel gaan zitten bij een belastingdienst om uit te maken hoe de diensten gaan lopen tegenwoordig. Je hebt nog niks te vertellen, dus we houden eerst ons gemak. 1 URA, 1 euro. Dat is prima voor de Belastingdienst en ze rekenen gewoon af in euro's, dus dan heb je ook geen gedonder met je Belastingdienst en je boekhouding. Want die boekhouding die je nodig hebt, die kan je downloaden. Dus via het URA-platform is de software zo ingericht dat je badges kan exporteren vanuit het URA-platform en zo kan inladen in je boekhouding. En of dat hier met de MT49 zo werkt of met de CSV of de Excel of wat dan ook, geen idee. Ik weet wel dat zo gauw het groter wordt en er andere exportproducten moeten komen, dat dat allemaal programmeerbaar is. Sterker nog, de hele zakelijke markt, maar ook de privémarkt, kunnen gaandeweg bezig zijn met het URA-platform, hun verbeteringen ook inbrengen. Dan kan dat bijgeprogrammeerd worden om het makkelijker te maken. Dus alles is mogelijk. De extra mogelijkheden. Elk als eenheid, individueel en coöperatief. De hypotheken waar we nu vaak nog aan zitten, over 30 jaar, die kan via het huurkoop- of leasecontract, dus een hele andere vorm, in plaats van hypotheek, kan het zo maken dat je minstens 100.000 euro bespaart op je huidige lening. Dat zet wel wat aan de dijk, hè? Dat zijn geen kleine besparingen. We hebben die hele rentecomponent eruit gesloopt. En toch geeft het nog rendement voor het spaargeld van de deelnemers. Want je mag best wel iets afspreken met elkaar voor het woongenot. Het is niet zo van hier woon maar gratis en doe maar. Het mag ook wederkerig zijn aan elkaar. En al het geld wat terugkomt uit die leasecontracten kan weer hergeïnvesteerd worden in de volgende. En zo kan je elkaar opbouwen. En de oude hypotheken afkopen. Er zit wel een boete op, maar dan zijn we toch van die bank af. Dit is waar de boeren nu graag bij ons voor komen. Ja, alleen ja, waar moeten wij al dat geld nu vandaan halen? Maar het principe klopt. De boeren willen nu hun oude leningen uitkopen.
zodat de banken en de regering geen macht meer over ze hebben. Want dit is hoe ze die 3000 boeren eruit krijgen, doordat ze nog macht hebben over die boeren met leningen. Dit is de angel. En de boeren willen dat natuurlijk nu veranderen. Alleen wij lopen al zo lang tegen iedereen te zeggen, doe nou gewoon mee, want het gaat een keer fout. Nou, nu gaat het fout en nou moeten wij in één keer toveren. Maar het laat iets zien van de macht en de kracht, hoe je met elkaar het weer om kan keren, dat ze geen macht over je hebben. En wat ook heel belangrijk is binnen de blauwe doos, het coöperatief, dat is dat je mede-eigenaar bent met 1 stem. Dus of je nou 100 aandelen hebt of 1 aandeel, nee, dat gaat niet meer door met, ja, maar ik heb zoveel. Nee, allemaal 1 stem. En dat is een democratisch beginsel met een echt onherroepbaar referendumrecht. Het lijkt heel erg op het model van Zwitserland, alleen dan wat beter. Je kan dus alles met elkaar in het collectief bepalen. Ook wat nu allemaal al besloten is. Maar het is ook heel belangrijk voor het geval dat er toch weer een groep gaat ontstaan die zegt, ja, die hamer is leuk om een spijkertje in een plank te slaan, maar je kan er ook iemand de hoofd mee inslaan, dat is ook leuk. Je moet kunnen ingrijpen, met elkaar. Of dat ze zeggen, ja, maar wacht even. Het meest duurzame product op aarde is kernafval. Dat gaat 200.000 jaar mee, dus laten we in de kernenergie gaan. Goedkope energie. Dan moet je als collectief die een goed beheer van al het leven voor ogen heeft, moet je kunnen ingrijpen. Dus vandaar dit. Maar ook het beslissingsrecht op de beoogde investeringen. De professionals binnen jullie groep moeten gewoon op 1 blaadje kunnen zetten. Waar gaan we in investeren? Wat zijn de plussen? Wat zijn de minnen? Wat is het doel? Wat is het rendement? En ieder individu wat meedoet moet daarop ja of nee kunnen zeggen. En die ja zeggen, die gaan gewoon mee. Maar je hoeft niet overal ja tegen te zeggen. Dat bepaal je toch lekker zelf. Maar het moet wel duidelijk zijn. Simpel. Jip en Janneke taal. En zo kan je met elkaar investeren. Dus de vraag is eigenlijk, zo onderhand, na zo'n avondje, waar wil je voor gaan? Want alles mag. Het is jouw vrije wil. Je mag kiezen wat je wil. Het is er allemaal. Ga je voor de oude dualistische parasitaire systeem? Kan. Het kan heel comfortabel zijn. Of pak je nu je verantwoordelijkheid met een eigen financieel platform. Want zo kom je er nog uit. Voorlopig. Het United People Team van professionals heeft heel wat bergen verzet. Ik begon in 2010, na 2009, met de hand op de buik, belofte gebroken, voor alle kinderen op aarde gaan. Maar ja, het groeide. En vanaf 2012 kwamen er vrijwilligers bij. Teamleden die naast hun werk, hun studie en al hun bezigheden onbezolderd zich vanuit het hart zijn gaan inzetten. Voor hetgeen wat we vandaag allemaal hebben laten zien in het tweede deel. Dus in die bijna 11 jaar, kan je nagaan, zijn er al 45.000 uren aan arbeid geïnvesteerd. Op een bescheiden vermogen van uurloon, zou dat nog steeds neerkomen op bijna 3 miljoen euro's. Dat is de waarde die ze hebben gecreëerd naar de oude maatstaven. Hoe men in de oude wereld werkt. Maar het is natuurlijk onbetaalbaar wat gebeurd is. Kijk, en daar naast 2023, daar staat Michael Sabbe, die in de vooraankondiging al vermeld werd. Het team van United People heeft de bal voor het doel gelegd. Ga jij hem inschoppen? Want zo makkelijk is het inmiddels geworden. Hè? En als het ja is dat dan echt? Ik heb al voor heel wat zalen gestaan. Hè? En weet je dat van deze zaal zal de uitzondering zijn. Maar over het algemeen en al die jaren, dat maar 10 tot 15% meedoet. Daardoor duurt het zo lang. Maar als je meedoet, doe dan mee met het URA-platform.
Daar liggen de kansen, daar liggen de mogelijkheden, daar ligt de toekomst. En koop een eeuwigdurend ledencertificaat. Word gewoon de eigenaar van je eigen zaak. Ga het weer zelf bepalen hier op aarde. Je hebt de gereedschappen in eigen hand. Dat grote monster is een schreeuwlelijk. Maar ga staan en je ziet hem verdwijnen. Ga massaal staan en we hebben er nooit meer van gehoord. 10.000 certificaathouders, die zijn nodig. We zijn er nog niet. We hebben er nog steeds een paar duizend nodig. Kun je nagaan. Ik heb al veel frustratie moeten wegslikken. Die 10.000 certificaathouders zijn onder andere nodig om de bedrijfslasten per jaar te kunnen betalen van jullie eigen winkel. Want als je €24 per jaar lidmaatschap betaalt, dan heb je $250.000. En dat is de minimale basis die je nodig hebt om dit helemaal voor jezelf te draaien. Je wilt toch dat het voort blijft bestaan? Daarom die 10.000. En in de Nederlandse wet is het helaas zo dat je alleen maar kan meedoen als mede-eigenaar vanaf 18 jaar. Dus wat doen ouders nu? Die geven gewoon certificaten aan hun kinderen. Komen ze toch onder die wetten uit. En dat kan dus vanaf €100. Maar gelukkig, de mensen die meedoen, dan blijkt dat het gemiddeld is rond de €200 dat ze meedoen. En het feestrendement, dat krijg je alleen maar door doen. En als jullie beslissen om werkelijk door te gaan voor die internetbankvergunning, dan is dat geld van die 10.000 leden ook nodig voor de bankvergunning. Want je kan niet een winkel beginnen zonder eieren. Een bank kan ook niet zonder geld beginnen. Dat is een minimum eis. En dan is het met een internetbankvergunning nog heel laag. 1,2 tot 1,5 miljoen. Met Nieuw B in België heeft er ook 10 jaar over gedaan voordat hij weer sneuvelde. En weer over werd genomen door een oude bank. Die moesten 30 miljoen binnenbrengen. Mocht dit je interesseren, er zijn natuurlijk allemaal foldertjes uitgedeeld. Dus de website unitedpeoplefoundation.org is heel makkelijk te vinden. Als je op de thuispagina staat, het is heel simpel. Aan de rechterkant staat die Bee of Joy. Klik erop en je kan een ledencertificaat kopen. Wil je meedoen aan het Urenplatform? Dat is nummer 1. Aan de linkerkant de blauwe balk. Klik en je wordt verder geholpen. Maar het kan ook zijn dat je je eigen waarde wil inbrengen als vrijwilliger. Werk zat hoor. Dan neem je toch contact met ons op. Dat is allemaal mogelijk. Met een paar muisklikken. En we hebben flyers meegenomen. Allerlei soorten. Tenminste, ik heb de tweede soort ook bij me. Maar deze zijn het meeste nu aanwezig. Ze liggen op jullie stoel. Laag op jullie stoel. Bij de uitgang staat een hele doos. Als dit je aanspreekt en je denkt van dit moet een ander ook weten. Neem gewoon een stapel mee. Deel het uit. Kom in beweging. Maar wil je echt heel groot gaan, want die zijn er ook, hè, die gaan dan in één keer een hele woonwijk doen. Neem dan contact op met het secretariaat voor een half vrachtwagentje. Dat kan ook. Maar beloof me, gebruik het niet als stook voor de winter. Dat kan natuurlijk ook. Maar neem die flyers mee. En we hebben hier mappen. Dus ik wil jullie uitnodigen om je in te schrijven voor de nieuwsbrief. Zodat je minstens 1 keer per kwartaal een nieuwsbrief met een overzicht krijgt van de activiteiten. Maar tussendoor ook de nieuwsflitsen van lezingen of andere activiteiten. En als je de pen leuk vindt en je hebt het ingevuld of je hebt het niet ingevuld en je vindt die pen nog steeds leuk, neem gewoon mee. Pak hem gewoon. We hebben dozen hier met pennen, dus leef je uit. Die pennetjes, die zijn van mais gemaakt en van karton. En met afbreekbare inkt. Dus je kan ze ook in de grond stoppen als compost. Dus er is een dame die gaat zo meteen die mappen pakken. En die gaat ze van achteruit delen in het stuk dat we de vragen en het antwoord gaan doen met elkaar. Dan laten we die lijsten gewoon zo door het publiek gaan. Dan kan je luisteren en een beetje kliederen en zo. Maar hiermee gaan we voorkomen dat als mensen meedoen,
dat we dan vaak horen, ja, ik doe mee al 3 maanden, ik hoor niks, ik zie niks. Maar ze gaan ook niet even op de website kijken, ze doen helemaal niks, alleen maar, ik zie niks, hoor niks. Maar schrijf je dan in voor die nieuwsbrief. Dat is toch het minste. Want weet u het nog, wat die minister vertelde? Blijf erop hameren hoor. Ja, ik heb het zelf natuurlijk ook kunnen ervaren hoe het is. Wie we werkelijk zijn. Anders stond ik hier niet meer. Zodra de samenleving zich niet meer schikt en alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. Onthoud het, jij en ik zijn de verandering, niemand anders. Het ligt binnen ieder zijn handbereik. Je zou bij wijze van spreken nu al tik, tik, tik dingen kunnen doen. Want het is hier geen verkoopshop, dus kijk maar. 10.000 ELC-houders, die maken het verschil. Want wat zou het mooi zijn als straks onze kleinkinderen kunnen zeggen, terwijl ze aan het spelen zijn, weet je nog, mijn opa en oma, die waren degene die het begonnen. Die hebben ervoor gezorgd dat mijn wereld nu mooi is. Zou toch prachtig zijn? De keuze is nu aan ons allen om alles te goede te keren. Ga je voor die Great Reset of ga je voor de Great Awakening? Wij zijn de verandering. Ik dank jullie wel.